Een afschuwelijk ongeluk bij Terholen. Een auto heeft een groep fietsende kinderen geraakt die op schoolkamp was. Inmiddels is duidelijk dat 3 kinderen en 1 volwassene om het leven zijn gekomen. En nog eens 3 kinderen zijn zwaar gewond geraakt. We horen zo een reactie van onder meer de burgemeester. En ook in deze uitzending. Een ingenieur droomt van nieuwe eilanden. En 24 uur windsurfen op het Grevelingenmeer. Er is nog een kind overleden na het zware ongeval bij Terholen. Het aantal slachtoffers komt daarmee op 4. 3 kinderen en een volwassene, een medewerker van basisschool De Warande in Axel. Uit heel het land komen geschokte reacties op het tragische ongeluk. Onder andere van premier Rob Jetten, die noemt het een nachtmerrie. Rond 12:30 reed een automobilist op de N290 bij Terholen een groep fietsers aan. Die bestond uit kinderen van basisschool De Warande in Axel die op schoolkamp waren en hun begeleiders. 14 kinderen, 2 begeleiders. Veel hulpdiensten kwamen naar de plek van het ongeluk. De veiligheidsregio schaalde op naar grip 2 om alles beter te kunnen coördineren. Inmiddels is duidelijk dat 3 kinderen en 1 volwassene het ongeluk niet overleefd hebben. 3 andere kinderen liggen zwaar gewond in het ziekenhuis. Op de plek van het ongeluk is iemand aangehouden, meldt de politie. De verslagenheid bij de school in Axel is enorm, uiteraard. De school is vanavond tot 7 uur open gebleven, zodat mensen er terecht konden. En dat deden ook veel mensen. Dit is een zwarte dag voor ons allemaal. Voor Axel en voor heel Zeeuws-Vlaanderen. Dus dat komt stap voor stap komt die informatie binnen en wordt steeds meer de omvang van de ramp duidelijk. En is het hier één boel van verdriet. Het schoolkamp, dat is natuurlijk het hoogtepunt, of een van de hoogtepunten van je groep 8 van je basisschoolloopbaan. En dat vergeet je leven niet, omdat het een prachtige tijd moet zijn. En dit schoolkamp gaan we ook niet vergeten, maar vanwege de dramatiek. Dus dat is een beetje onbevattelijk nog. Hè? Het is vandaag gebeurd, het is nog niet goed te bevatten. Hoe gaan de komende uren en dagen eruit zien? Nou, we gaan heel goed op elkaar letten. We gaan heel goed naar de kinderen kijken. We gaan goed naar onze medewerkers kijken. Hoe we het verdriet kunnen verwerken, hoe we dit nieuws kunnen verwerken. En dan gaan we doen wat er nodig is om de kinderen en de medewerkers zo goed mogelijk te begeleiden hierin. Dan nu naar Terneuzen. Bij het gemeentehuis is Marcel de Kranen. Marcel, jij sprak zojuist de burgemeester. Maar eerst even naar het laatste nieuws, want er is meer bekend over de aanhouding. Vertel. Ja, het gaat om een 19-jarige man. Formeel is nog niet bevestigd dat het om de automobilist gaat, dus dat weten we nog niet zeker. Dan inderdaad het aantal dodelijke slachtoffers. 3 kinderen inmiddels en 1 volwassene. Dat is zojuist ook weer bevestigd door burgemeester van Terneuzen, Frank Weerwind, die ik zojuist sprak. Een van de kinderen die is aangereden is helaas komen te overlijden in het ziekenhuis. En dat is dan een derde kind dat is overleden, plus die volwassene die al is overleden. Inderdaad, wat u zegt is juist. U bent voorzitter van de veiligheidsregio. Hoe gaat dit verder qua onderzoek? Het onderzoek wordt verricht door natuurlijk het Openbaar Ministerie. En er vindt ook een politieonderzoek plaats. Technische recherche, verkeerspolitie, allemaal betrokken om echt duidelijk te krijgen wat daar gebeurd is. Maar u kunt over de voortgang daarvan nu op dit moment nog niks zeggen? Ik weet dat er een groot team aan het werk is. En dat team doet zijn uiterste best om te achterhalen wat daar gebeurd is. We hebben gehoord dat de veroorzaker wellicht was onder invloed van drugs. Weet u daar iets van? Daar kan ik geen uitspraak over doen. De impact is enorm, u zei het net al. Wat kun je nu als gemeente Terneuzen doen voor de nabestaanden, voor de ouders, voor de medeleerlingen, ja, voor iedereen eigenlijk? Alle hulp bieden die je maar voor mogelijk houdt. Er zijn voor de gemeenschap, er zijn voor de nabestaanden, er zijn voor de ouders, voor de kinderen die dit hebben meegemaakt. Niet alleen nu, vandaag, maar echt de komende tijd. Zullen we er zijn en willen we er zijn. En aan wat voor maatregelen, dingen moet je dan denken? Met ze praten, de juiste hulp inschakelen, naar ze luisteren, informatie met ze delen. Maar het belangrijkste is, dat hebben we vandaag ook weer gemerkt. Ik ben daar met mijn collega, de onderwijswethouder Sonja Seij, naartoe geweest. Daarna was de burgemeester van Hulst
ook continu aanwezig. En met z'n drieën hebben we gesproken met de ouders van helaas de kinderen die het niet gered hebben en overleden zijn. Maar ook met ouders van kinderen die het hebben meegemaakt en de kinderen zelf die het hebben meegemaakt. Maar ook met collega-docenten die een docent zijn kwijtgeraakt, een van de begeleiders. En ja, dat is impactvol wat hun is overkomen. Weet u hoe hun dag er morgen uit gaat zien op die school daar? We zullen heel veel samen moeten komen om dit grote verlies, dit verdriet een plek te geven. Ja, Marcel, jij was eerder vandaag ook in Ter Holen. Is nou een klein beetje duidelijk wat daar is gebeurd? Nou, een klein beetje wel. De weg, de N290, die maakt daar een flauwe bocht. En je kunt er wel van uitgaan dat die auto daar uit de bocht is geschoten. Maar onder welke omstandigheden, hoe het met de bestuurder ging, wie hij was en zo, dat weten we allemaal nog niet. Je hoorde het net ook Frank Weerwind zeggen, heel veel zaken zijn nog in onderzoek. Nou, je weet, hij is voorzitter van de veiligheidsregio. Dus de komende dagen kun je aannemen dat daar meer over naar buiten komt. Vooralsnog moeten we het met deze informatie doen. Dankjewel, Marcel. Ja, en tot zover de berichtgeving over het ongeluk bij Ter Holen. Als er ontwikkelingen zijn, dan leest u dat bij ons in de app en op de site. Nederland wordt voller, de grond schaarser en de druk op natuur, wonen, landbouw en energie neemt toe. In een pas verschenen rapport schetst de Raad voor Leefomgeving en Infrastructuur een oplossing. De overheid moet grond opkopen en opnieuw inrichten. Maar de initiatiefnemers van het plan Tweede Kustlijn gaan verder. Zij zeggen, gebruik de zee om extra land te creëren. De Noordzee heeft een zee van ruimte, letterlijk, wat we kunnen gebruiken. Dat is niet van vandaag op morgen gerealiseerd, maar je kunt eraan denken om in zee land te creëren. Bijvoorbeeld in de vorm van eilanden. Eilanden voor de kust, die geven ruimte, die geven leefruimte, die geven ruimte voor de natuur. Dus die eilanden, daar kan de zee omheen, de eb en vloed blijft daar gaan. Dus je kunt er werken met behulp van de natuur, zoveel mogelijk. En een beetje met behulp van de mensen en van de techniek kun je daar eilanden creëren. Dat geeft ruimte en daar kun je wat mee doen. Kustecoloog Jim van Belzen vindt het op zich positief dat er over dit soort zaken wordt nagedacht. Maar hij ziet vooral grote risico's. Je moet die eilanden aanleggen met heel veel zand. Dat zand moet ergens vandaan komen. Waar je dat zand gaat winnen, daar gaat de natuur kapot. Maar ook op de plek waar je het zand legt, raak je ook weer belangrijke natuur kwijt. Dus waar een wil is, moet iets weg. Daar komt het eigenlijk op neer. En ik denk dat we ons daarvan bewust moeten zijn. Van Belzen waarschuwt dat nieuw land maken nooit zonder gevolgen is. Het heeft grote consequenties voor de natuur en de biodiversiteit van het gebied. Er zijn altijd winnaars en verliezers. Dus als je ergens iets nieuws maakt, dan verplaats je daarmee wat biodiversiteit en dan komt er andere biodiversiteit terug. Maar als je gewoon grosso modo gaat kijken van wat gaat het opleveren, dan denk ik dat we er meer mee kwijt gaan raken dan dat we ermee gaan winnen. Toch denkt Butijn verder dan alleen eilanden. Hij ziet ook een tweede kustlijn voor zich. Die moet Nederland op lange termijn beschermen tegen de stijgende zeespiegel. Dan gaan we een sterke zeewering maken. Dus om de zeespiegelstijging tegen te houden. En achter die kust, dus tussen die nieuwe kust en de bestaande kust, dat worden dan meren. Meren met een bepaald peil. Die peil dat kun je beheersen. Bijvoorbeeld op 0 NOP, op het huidige zeeniveau. En die meren die kun je dan gebruiken om dat water te bergen. Meren kun je ook gebruiken voor zoetwateropslag. Dus onze zoetwatervoorziening is er ook bij gebaat. Zo heeft dat allerlei voordelen. Maar nogmaals, die tweede kustlijn, dat is iets van de lange termijn. Maar die eilanden, daar kun je al op betrekkelijk korte termijn mee beginnen. Maar ook dat plan vindt Van Belzen geen goed idee. Volgens hem zou zo'n tweede kustlijn de Zeeuwse delta ingrijpend veranderen. Daarmee sluit je ook de hele kustlijn af. De rivieren worden afgesloten, dan moet je met pompen gaan werken. De andere kant is, je hebt ook geen getijdenwerking meer, onder andere in de Zeeuwse wateren. En de getijdenwerking is eigenlijk de motor van heel veel processen in onze deltawateren, die heel erg belangrijk zijn voor de kwaliteit van het water, voor de biodiversiteit van het water. Dus als we daar een hele grote dam neer gaan leggen en we raken onze getijden kwijt, dan raken we eigenlijk het leven in onze delta kwijt. De plannen zijn voorlopig nog ideeën. Maar ze laten wel zien hoe groot de ruimtevraag is. En hoe ingewikkeld de keuze wordt tussen nieuw land, veiligheid, natuur en het leven in de Zeeuwse delta. 3, 2, 1. De 24 uur zit erop!
Het wereldrecord windsurfen is verbroken op het Grevelingenmeer. Bob heeft 24 uur op zijn surfplank gestaan en 765 kilometer afgelegd. Ja, het was intens. Lang, nat, ook wel een beetje koud. Onzeker, was van alles. Het werd namelijk nog even spannend op het moment dat de wind wegviel. Maar nu dus een nieuw wereldrecord en Bob heeft €33.000 opgehaald voor het goede doel. Dat soort bedragen voor spieren kunnen altijd hoger en altijd meer natuurlijk. Maar ja, €33.000 is echt een vreselijke bak met geld. Dus toch mooi om zo bij elkaar te surfen. Eerlijk is eerlijk, we zijn er meer mee bezig dan een paar jaar terug. Maar de meeste van ons doen niet netjes alles wat gezegd wordt als het gaat om insmeren tegen de zon. De GGD verwacht dat dat nog jaren duurt. We zitten in jaar 3 van de 4-jarige campagne voor beter smeren tegen de zon. Dus de straat op met de vraag, heeft u zich vandaag ingesmeerd? Nee. Nee. Slecht, hè? Nee. Blauwe lucht, een wolkje, beetje zon, niet al te warm. En toch moet je ook op dagen als deze smeren. En wel meer dan 1 keer per dag. Ik heb net nog even gekeken, het is zonkracht 3 nu. En je zou denken van, nou, ik hoef me nu niet in te smeren. Maar er wordt inderdaad wel geadviseerd om vanaf zonkracht 3 je huid in te smeren. Het is tijd voor de 3e editie van de zonbeschermingscampagne Weren, Kleren, Smeren. Er staan opnieuw billboards langs de weg en er komen ook weer palen met zonnebrand bij de strandovergangen. Die aandacht is nog steeds hard nodig, zegt de GGD. Ik denk dat heel veel mensen zich wel bewust zijn. Hè? Als je zegt van ik ga naar het zwembad of ik ga naar het strand of het is een mega zonnige dag. Dat mensen echt wel zeggen, oh ja, ik moet even insmeren. Maar juist op dit soort dagen of juist de hoeveelheid crème die je gebruikt en de momenten van herhaling, die zijn heel belangrijk. En daar kunnen we echt nog wel wat winst behalen, zeker. Want zonne kan fijn zijn, maar kent ook een schaduwkant. Van alle nieuwe kankerpatiënten krijgt ruim de helft huidkanker. En daar komt bij dat in Zeeland het risico op huidkanker vele malen hoger is dan in de rest van Nederland. Smeren dus, ook bij minder goed weer. Doe je het op zonnige dagen wel? Ja. Ik heb wel mijn dochter ingesmeerd, dat wel. Maar dat doen we elke dag, want die is hartstikke licht van kleur. Dus. Nooit gedaan? Bijna niet, nee. En dan bij jezelf niet? Nee, slecht hè? Ja, weer wel slecht. Ja, wel heel makkelijk om het niet te doen. Het is jaar 3 van een 4-jarige campagne voor betere zonbescherming. En dit is pas het begin, zegt de GGD. Gedragsverandering krijg je niet voor elkaar in zomaar 4 jaar, zeg maar. Hè. Dus dat is echt wel een kwestie van een lange adem. Dus je zult je moeten blijven inzetten op dit thema. We merken wel dat er steeds meer bewustwording is. Maar dit blijft wel aandacht behoeven, absoluut. Een vrij koele dag vandaag met eerst wat zon, later vanuit het westen regen. Het werd niet warmer dan 17 graden. Morgen wordt een grijze dag met af en toe regen en een stevige zuidwestenwind. In het weekend wordt het droger, maar het blijft koel. Ja, en dan was vandaag ook de dag van de eindexamenuitslagen. Meer dan 3.500 leerlingen hoorden of ze gezakt of geslaagd waren. Een reportage daarover vind je bij ons online in de app of op de site. Tot zover deze uitzending. Goedenavond.